Louis Leroy, de man die bekend werd van de ecologische tuin, is snijden in zijn wemplak Oranje Woud verstoren. Hij is vooruit verneemd worden door zijn tuin en landschappen dat mensen nog terugbouwen kunnen zonder dat er echt onderhoud in dien waard. Leroy is zo'n 80 hier worden. Twee jongens hebben de nacht in Fransje 3 mensen uit een auto rijden die in het wetter rekken wie. Even stuwen riet de auto bij hege snelheid over het noord en vleeg daar terug uit de bocht. Ek weer de drank in het spul. Alle slachtoffers binnen mij onbekende verwoenings naar het ziekenhuis bracht. Er had al een nacht brandwest in een loods aan de Boetenskar in Koudem. In de loods stien een aantal crossauto's. De vlammen sloegen uit het dak en er waren een kanaal niet. De politie sluit brandstichting net uit. Oorlierlien is de loods ook al eens uitbaand. Sportclub Heerenveen en PSV binnen eens worden hoe de transfer voor goed €4 miljoen van Luciano Narsing. De 21-jarige aanvaller is zelfs nog in onderhandeling met de club uit Eindhoven. Maar de verwachting is dat ze er deze week uit binnen. Joen en vannacht, een soort rein. Morgen is de loft eerst nog beroen en daarna uit een trogzinnen. Het wordt dan 19 graden.